Momenteel introduceert Bayer Crop Science ook in Nederland haar nieuwe verpakkingslijn, de Smartline verpakking. Deze verpakking voldoet uiteraard aan de hoogste eisen, maar nog veel belangrijker ook aan de hedendaagse behoeften van de land- en tuinbouwer. Een van de voordelen van deze verpakkingslijn is bijvoorbeeld de herkenbaarheid. Op elke verpakking treft u heel duidelijk het logo van Bayer aan in de can, op de dop en bij een ongeopende verpakking ook een zegel op de dop. Zodat een boer of tuinder kan zien dat hij te maken heeft met nog niet gebruikt een origineel product in een ongeopende can. Een tweede voordeel is de handzaamheid. Van deze verpakking is de handgreep verstevigd, waardoor het schudden van de verpakking nog makkelijker gaat, maar de verpakking ook handzamer is in gebruik. De can is ook een stuk duurzamer geworden. Een derde voordeel. De verpakking bevat namelijk 10% minder kunststof. Wat uiteraard erg gunstig is in het kader van een stuk milieubelasting. Ook is de verpakking voorzien van een hele duidelijke maatverdeling. En is de can volledig transparant. Zodat goed kan worden gezien hoeveel product er uitgenomen wordt. Maar ook goed kan worden gecontroleerd of de verpakking goed gespoeld is. Een laatste voordeel is het gebruiksgemak. De vorm van de can aan de bovenkant is veranderd en ook de uitstroomopening is aanzienlijk vergroot, waardoor er minder kans is op uitspatten van het product bij uitschenken. Ook is de verpakking niet meer voorzien van een seal, van een afsluitseal. Met het verwijderen van de seal is nu wel een situatie ontstaan dat in de dop nu diezelfde hoeveelheid onverdund middel zit. Bayer Crop Science wenst niet alleen dat de verpakking goed gespoeld wordt voordat hij naar het bedrijfsafval gaat, maar ook de dop. En om deze dop op een goede manier te kunnen spoelen, ontwikkelde Bayer Crop Science de doppenspoeler. Een vrij eenvoudig apparaat waarmee heel gemakkelijk op de vestenreiniger doppen gespoeld kunnen worden, zodat ze vervolgens afgevoerd kunnen worden met het bedrijfsafval.